Ik sta hier naast Abdurrahman Gheni. Hij doet zijn protest langer dan 3 jaar op de Dam in Amsterdam. Op de zondag heeft hij daar vaak gestaan en vandaag staan we naast hem hier in Zeist. Zoals je kan zien, zie je dat hij sinds 19 van zijn familieleden al geen contact meer heeft, sinds 2017. Dus contact leggen is onmogelijk. En dat is natuurlijk pijnlijk. En hij weet niet of zijn familieleden überhaupt nog in leven zijn of niet. En dat is natuurlijk zorgwekkend. Ja. Dus hierbij wil ik zeggen, steun de Oeigoeren. En er zijn 7 landen die de genocide eindelijk hebben geaccepteerd. Alleen dat is natuurlijk veel te weinig. Met de hoop dat er uiteindelijk concrete stappen gezet gaat worden. Want velen hebben al gehoord wat er allemaal in Oost-Turkestan plaatsvindt. Alleen helaas worden er geen concrete stappen gezet. Ondanks alles wat op de media kwam en al. Dus steun de Oeigoeren en dit is natuurlijk onmenselijk. Los van religie, afkomst, waar het ook gebeurt, daar moeten we met z'n allen tegenover gaan staan. En ja. Stop de genocide.